Dutchies to be. Ja, eat, pray, love in Spain. Dus eten, bidden en liefde in Spanje. Maar dat dan in de breedste zin van het woord, of de woorden. Namelijk eten en drinken. Bidden is meer yoga en meditatie. En liefde voor heel veel mooie nieuwe mensen en het land, de omgeving. Maar vooral ook voor mezelf. In deze video wil ik kort mijn ervaringen met jullie delen. Want in Spanje heb ik echt een transformatie doorgemaakt. En dit heeft nu super veel effect op mijn leven. En daarom wil ik dit met jullie delen. Ja, in totaal ben ik ruim 3 weken in Spanje geweest. Ik had van tevoren het plan om eerst 1 week in retraite te gaan in de bergen dicht bij Malaga. En Malaga ligt in het zuiden in Andalusië. En daarna wilde ik dan nog 2 of 3 weken een beetje gaan reizen door Andalusië. En bijvoorbeeld naar Tarifa gaan om te kitesurfen. En misschien naar Malaga stad zelf of naar Granada, naar Cadiz. Ik had geen idee. Om een beetje te dansen, te eten en ook een beetje te werken. Ja, laten we nu beginnen bij het begin van mijn reis. Op zaterdag 21 mei vloog ik vanaf Schiphol naar Malaga. En de eerste avond verbleef ik in de stad in een appartement. Want de dag daarop zou pas de retraite in de bergen beginnen. En op zondagochtend werd ik door de organisator van de retraite opgehaald om met hem en nog een andere deelnemster naar de berg te gaan. De organisator heet trouwens Gordon en hij organiseert een aantal weken per jaar retraites, voornamelijk in Malaga. Nou, eenmaal bij het huis aangekomen dacht ik, oh wauw, wat een rust, wat heerlijk. Gewoon geen andere huizen, alleen bergen en bomen en vogeltjes. En ik zal even een korte clip laten zien van een soort van recap van de eerste week. En daarna gaan we verder naar week 2 en week 3. Hallo allemaal, Dutchies to be. Nou, ik zit al een week in Malaga, in Spanje. En ik heb me hier even helemaal losgemaakt van alles wat te maken heeft met alles buiten deze fantastische plek. Dus in deze retraite hebben we elke dag yoga en meditatie gedaan. En 's middags workshops om te kijken hoe je positief kunt leven. Wat zijn dingen in je leven waar je tegenaan loopt, wat je kunt verbeteren om meer positief te leven. Ik wil gewoon meer in mezelf, in mijn kracht komen te staan. En alle dingen doen die ik wil doen zonder steeds uitgeput te zijn. En op de eerste dag had de coach al direct, gewoon na een half uur praten met mij, de vinger op de pijnlijke plek gelegd van waarschijnlijk komt het mede hierdoor. Even heel vaag, heel breed. En het is problematiek die ik al 30 jaar heb. En dus ben ik daarmee aan de slag gegaan in de meditaties, in de yoga, in de workshops. Met healings. Ik weet niet hoe spiritueel jullie zijn. Ik ben van mezelf vrij spiritueel. Op mijn eigen manier. Maar ik heb me opengezet voor alles. Zeg maar, alle mooie dingen die mij kunnen helpen. Dus ik heb ook een paar healings gehad. Dus ja, ik heb hele goede hoop dat na deze week dat er weer processen in gang zijn gezet die ik op een duurzame manier kan meenemen in de rest van mijn reis. Eerst hier in Spanje en daarna in Nederland natuurlijk. Ja, ik ga voor positief leven verder.
En ik ga nu mijn tas pakken om naar Malaga zelf te gaan en daar een paar dagen te blijven. En daarna gaan we verder in Spanje. Ja, dus tijd voor deel 2. Naar de stad, naar Malaga. Dat was op zaterdag 28 mei. Ja, Gordon bracht me naar het appartement dat ik had gehuurd in Malaga. En ik had daar eigenlijk ook veel zin in. Ja, maar toen ik eenmaal in het appartement was aangekomen en de deur achter me dicht trok, toen voelde ik, nee, dit is niet goed. Ik zit niet op de juiste plek. Ik heb wel geprobeerd het gewoon even te laten bezinken. Ik heb een tijdje in het appartement op het bed gelegen om gewoon te proberen te landen. En ben daarna door de stad gaan lopen. En heb wat gegeten en gedronken. En toen voelde ik me wel iets beter. Maar toen ging ik slapen. En de volgende ochtend werd ik wakker en ik wist, nee, ik wil hier niet zijn. Ik moet hier weg. Dus ik had mijn computer gepakt en ging kijken van waar ga ik naartoe. En ook mensen geappt van waar ga ik naartoe. Mensen om tips gevraagd. Het strand, een dorpje, ergens rustiger. Maar er was ook de optie om terug te gaan naar de berg, naar de retraite. En toen dacht ik, ja, dat wil ik eigenlijk wel, maar is dat dan niet raar? Ik heb het al gedaan 1 week en moet ik niet verder? Ik ga toch niet terug naar waar ik al ben geweest? Maar goed, de optie was er. En ik dacht, oké, ik ga gewoon terug. En misschien ben ik daar 1 dag of 2 of 3 en krijg ik dan een ander idee. Ja, en uiteindelijk ben ik gebleven nog 2 weken. Dus ik heb met 3 verschillende groepen meegedaan. Wel steeds hetzelfde programma. Maar het was echt 3 weken Eat, Pray, Love. In de bergen met superveel rust. En dat was echt precies wat ik nodig had. En daar wil ik dus nog heel kort iets over delen. Over de onderdelen Eat, Pray, Love. En ook Laughter eigenlijk. Want die 4 onderdelen hebben echt heel veel invloed gehad op hoe ik me nu voel. En hoe ik dus ben getransformeerd in die 3 weken. Ja, eat. Nou, tijdens de 3 weken was er steeds een kok. In week 1 was er kok Ger, in week 2 kok Helena en in week 3 kok Evelien. En alle 3 hebben ze echt fantastisch voor ons gezorgd. Echt heerlijke brunches en heerlijke diners gekookt. Dus ja, en de liefde gaat bij mij door de maag. Hier. Ja. Dus alleen dat al was fantastisch. Elke dag gewoon heerlijk uitgebreid, de tafel gedekt en eten. Maar ook lekkere drankjes, lekkere sangria, lekkere cocktails soms. Lekkere wijntjes. Alleen dat al is voor mij vakantie. En ik heb hier ook weer geleerd hoe fijn het is en hoe goed het is om voor jezelf te koken en gezond te eten. Want eigenlijk deed ik dat in Nederland steeds minder. Ik had zo weinig energie en dan had ik ook geen zin om te koken. Dus ik deed het wel, maar met tegenzin. Maar dat is daar weer een soort van gereset. Dus nu in Nederland eet ik veel meer fruit, veel meer groenten en kook ik echt graag weer voor mezelf. En even een korte shout-out voor Evelien. Dat was de kok in week 3. Zij heeft een eigen cateringbedrijf en ik kan haar echt aanraden als je ooit een cateraar nodig hebt voor een feestje of voor iets anders of een kookworkshop wilt organiseren. Boek dan Evelien. Ze is zo leuk en zo goed. En dit is haar Instagram. Die staat ook in de beschrijving. Ja, en dan pray.
De yoga en meditatie. We begonnen elke ochtend daarmee. En via de yoga en meditatie, al tijdens de eerste sessie in week 1, ben ik echt in contact gekomen met mijn innerlijke, authentieke zelf. En voor mij is dat een 6-jarig meisje. Ik deed thuis ook wel eens yoga, vroeger heel veel, maar het was altijd meer lichamelijk voor mij. En nu was het meer spiritueel. En door die connectie met haar heb ik verder tijdens die 3 weken heel erg kunnen werken aan een aantal problemen en traumaatjes waar ik al jaren mee struggelde. Ja, en doordat we dus elke ochtend daarmee begonnen, werd het een soort ritme en voelde ik hoe goed het voor me is. Dus nu, sinds ik terug ben in Nederland, begin ik elke dag met yoga, direct na het opstaan. En aan het eind van de dag doe ik soms nog een yin yoga sessie om weer tot rust te komen. Dus de tweede transformatie, dat was echt heel waardevol. Ja, wat nog meer? Ik heb het opgeschreven natuurlijk. De love, liefde. En ik zei al, in de breedste zin van het woord. Ik heb namelijk in Malaga zoveel mooie, lieve mensen ontmoet. En dus zoveel liefde gekregen. En ook liefde natuurlijk voor Spanje al. Voor de omgeving, voor de natuur. En nog belangrijker, voor mezelf. Want zoals ik al zei, ik voelde de connectie weer met mijn authentieke zelf. Met mijn meisje. Dus ik heb vooral veel zelfliefde gekregen. Ja, en dat is natuurlijk uiteindelijk het allerbelangrijkst. En als laatste, laughter. Of meer gezelligheid. Want elke dag hebben we echt ook heel veel lol gehad. Het was soms zwaar, het was mooi. Ik heb veel gehuild, maar ik heb ook veel gelachen. Ik heb bijvoorbeeld alle 3 de groepen ook bachata en salsa les gegeven. En we gaan naar voren. We hebben gewoon echt gezellig gekletst en poolparties gehouden met Nederlandstalige muziek. Excursies naar Malaga gedaan. Het was gewoon ook heel leuk. Ja, dus ik heb echt een fantastische retraite gehad. En ja, ik wil dus zeggen dat als je ooit op retraite wilt gaan en aan jezelf wilt werken, dan kan ik je echt deze retraite aanraden. En 1 week is ook genoeg. En je kan de link naar de website in de beschrijving vinden. Nou, ik ga nu even een gezonde lunch maken. Daarna ga ik deze video monteren. En vervolgens zal ik de dag afsluiten met een yin yoga sessie. Ja, want alleen op zo'n manier, door goed voor je lichaam, je geest en je ziel te zorgen, kun je positief blijven leven. En kan ik er alles uithalen wat er voor me in zit. Ik wens jullie zoals altijd natuurlijk een fantastische dag. Tot heel gauw in de volgende video. Namaste.